Gewoon de lompe knobbel. Gewoon een lopen knopen, vertellen wat niet kan. Ja. En de zaal lag zich dan kapot. Het is een prachtige show. Ja, En zeker. alles. Ja. Maar ik heb wel dikker gezegd van, ja, ik ga zoveel teksten en alles. Dus van, als ze door nog de humor in stoutje. Vorig jaar ging het al wat beter. Het jaar doorvuur vond ik veel te veel muziek en show. En toen miste ik van weer de lompigheid, de sketches, dat de zaal dat je brullen. Ja. Dus ik waarvoor doe je dat niet? Ja, de jeugdvragers. Ja, de echte D-kletsers, die mis je eigenlijk. Ja, dat mis ik. Ja. Maar verandert jij bij hun vanwege de artiesten of vanwege het publiek volgens hun dan? Weegt dat vroeger het publiek verandert. Okay. En dat zie je overal in. Dus wie de vastelovend gevierd wordt in de stad. Vroeger had je niet zoveel een tent of een kiosk stonden op een omer, zou ik zeggen. En er komen heel dure artiesten, die allemaal zelf. Ja. En zo wordt het ook met die bonte oom, die doen ze ook zelf met eigen artiesten en zo. Ja. Maar ik heb het met die bonte oom, dus 17 jaar, die regie gehad, die 20 jaar heb ik gedaan. Ja. En met Mannenkoer later, of vroeger, in de Apollo zelfs nog. Ja.